Dames en heren, dat is dan die onder 17 wedstrijd dat gaan beginnen vragen. Alsjeblieft, al die toeskouwers wat hier op het veld hoort, nie al die persone op die veld af, net die spelers, wedstrijdbeamptes en afrigters op die veld. Dis die mense asseblief so gou as moontlik op die veld af, so ons kan begin. Wedstrijdbal.
die spelers en Konami IC's as hy vol spring. Kijk hem naar Sander! Kom hier!
eerste 3 van de wedstrijd wat aan kort gaan. Maar puntjes Kroon. Dan zo'n 10,5 minuten is het een watch. Het voorloop, 7 minuten wat voorloop. 8 punten, Brno. Klokkies. Dan zijn mensen Klerksdorp, zoals je niet zo begon de stelling maakt. 5 punten, potje af. Natuurlijk na zo'n kennis is een grote wedstrijd bij de eerste wekker vandaag. Meer grote wedstrijd, en is in van Kenny. Dus die mannen van de Griffins van welkom wat spelen. En Lucas, en Thomas, hier leidt.
iemand sy selfoon verloor het daar oorkant se paviljoene. As jy selfoon verloor het, dan het hom ingegee na die Potchefstroom rugby club. En as jy seker is waar dit is, wat jy kon vra. As jy selfoon verloor het aan die oorkant se paviljoene, dit is by Potchefstroom rugby club ingegee by Lazel, waar by uiteraard jy die selfoon identificering terugkry. Transition.
Kopfschmerz vorschlagen! Secondom hoe jij met engelen praat. Hey Wilhelmina, is je wereld blauw? Ik kom daar niet meer, alles komt bij meer. Ja, mijn grootste vriend. Hij komt daar nog voor jij, die komt bij zijn stil. Op een wintersnacht, jij was te veel voor mij. Voor mij. Met je koude voeten langs mijn warm lijk, was kon jij zijn meer die niet dag uit drijft met jij. Dus zit jij. Oh, mijn voeten maar een liefde. Met je koude lijfje, jas mij. Hey,
converted try. Clarksdorp under 17s. They got 22 points. Watch 8.
Als de mensen